de werkers jeugd zich ooit in 1980 samen manifesteerd had, dan weet wel in september van dat hier. Er wien moeite nog kosten sparen om het senior bestuur van de SOS zo goed mogelijk voor te laten. De toonstjongens met een officiële opening, de vreedjongens met een optreden van de groep Vitesse, sneun en snijs en eigen skreun, musical. Een musical skreun toch Jan Tiesma en John Bamboe en het wie een succes. We beginnen met de toonstjongens wanneer het beeld van de SOS opnieuw openen worden zal door de wethouder van Idaderdeel, Germ van Essen. Toen ik vorige week vregen was om hier jong het beeld, plastiek hoe het maar nemen willen, bij de jeugdsoos opnieuw te onthullen, heb ik dit graag ondernomen. Ja, oké, hartstikke bedankt. Na de toespraak van Germ van Esten, dus de onthulling van het plastic of het beeld, zat je in bollen. Het roen al in het vlekkeloos, het woel gewoon eventjes net. Maar straks dan springt het mooi een ontzettende snelheid omheen. En dan zullen we zien het hernieuwde beeld van de Jeugdsociëteit Strunzel. Je meent dus hier ben je even uitleg van het beeld. De twee pielten die erin staan stellen dan de twee toren voor en daarom in de ring, dat stelt dan de baan voor die dat toren onderling verbindt en met name de jeugd onder elkaar. Vrede jongens biedt dan tijd voor het optreden van Nederlands beste bühnegroep, zat in het Strinselbedje stier wat toen het hier uitgebracht is. Vitesse. Het wie een drokke jongen, een soort meisken en ze vind ik bijzonder enthousiast af en jij hem zelf maar even. Van de vreedjoenen, maar een dol enthousiast publiek en een band die bijzonder goed bedreven hier, Vitesse. Van de vreedjongens in september 1980 gaan we dan terug naar de sneunte jongens. De jongens dan de opvoering van de musical. Een jaar lang ben een stikke wat werkers hiermee bezig geweest, 20 à 24 man sterk en dan soort de sneunte jong soort dan gebeuren. Soort wezen, de zeel vol, een soort meisken, spanningen achter de doek, zowel voor het doek. En dan los. Sneunte jong, de musical 1980 van de Jeugdsoos.